Right, ons is hier by die Mazar Festival mensen. Ons is hier buiten. Het is net lekker vers van alle mensen hier zo. Ja, zijn moest nou niet. Maar ja, ons gaan die beste wel maken. We gaan vlogs, we gaan interviews. Fire food reviews. We gaan zien men. Diego straight from the CPT, you know the So the first thing we did is we went to go see the 12. Zo is. Staan over de 12. Vital mensen, Vital. Wat jullie wat nog niet, yes, shame. Ja, gaat die man uit. By the way, ik heb een Facebook page. Subscribe en schrijf. Wie was een menta? Was een menta? Zoek als een menta. En het was hier lang te woord ons geantwoord. Yo, bro. Als Vital. My hero. Ja, was een menta. Samantha het toen uitgekomen en ik raad de reaction op die. Yeah, het was wild, guys. Bra, makak. Dat is wat doen ze. Sarah. Yes, go. Clock that. Clock that. Is hij X? Yo. Alat dash. Weet je wat dash lah ni ma aya away. Skel jullie Samantha. Speechless als ik is away. Speechless aya. Away wie zij? Hey. Wat zit die reset dat zij? Als die boyfriend is. Ja, voelen. So yellow, is mo yun, yan ka yung. Yo, weet je wat om te zeggen, yellow? Yo, what's up, waar ik weet die aya? Look at you. Ja, look at us. Crazy. Huh? Is he Daldo? Yeah, bro. Is he Daldo? Meron ka din Daldo ko, bro. Kiwa mani Daldo. Oh, yeah. What's up, Mike? Yeah. Go. Yes, queen. Samantha was finished and we decided to get some scenery shots for you guys of the whole festival. Dit was nog aan mijn eerste festival, but like it was good, man. Like I really enjoyed it. And next up was Mr. C. Nou, het is nou weer. Wanneer wat, die Mr. C. Kain sa to, sa favorite ko sa basket man content di pa yelo. Is vital. Wat yo, we gaan nooit camera omdraaien zodat die mensen kunnen zien. iPhone 16 wat? Aga may yapo, siar may clear. Lari boy, papa. Pasaridang mani. Aman pang masan. Pasaridang manila. Lari boy. As you guys can tell, I clearly enjoyed it, but we had to head out to do some interviews. Inakaberis. Is baie gewees. Ek is klaar met hulle. Jo. Hulle was klaar, ek is nou gesyp, so ek waren nie nou melikas. So vroeg my bro. So wat dadelik. Hier gesyp man. Ja, Pas my bro. As hulle line-up. Ja. Line-up is dan gebreek my bro. Kas, line-up. What do you mean? Finish line kas. Ek was klaar by almal kas, waar ek nog gewees het kas. Jy wag ons ding live. Ja my bro, se kort.
Ja. Voor een podcast, oh ja, alsjeblieft. Ja, ze hebben Lang dat man uitgebracht wordt, gewoon. Nee bro, makkelijk je verder aan die zes net salas mee bro. Kast, salas me bro, salas. Nou kijk, wat reis je die festival out of 10? Ik zal zien me bro. Ik schat hem aan 10 out of 10 man. 10 out of 10. Dan is zo wat jou geweest als de jaar was. Ik denk dat zo heel geweest het. 100 geweest bro. Kawa. Because ik loop dan niet hoor. Mensen zullen zeggen klaar, maar Kobas waarom je bent nou? Kijk mijn bro zie niet. En dan zeg hello en hello en hello en allemaal great man net en allemaal zijn Mr. Kissen over langs in de rest. Zo aan mijn bro. Zo lang geweest. Was je Ali? Maar ja mijn bro, verder aan, Robbie socials voor ons gewoon gaan pie. Wat is de socials? Socials mijn bro, zo Instagram zo wat. Kijk, je het vergeet man. Alcohol is een invloed, is een kak invloed ouwens. Maar krijg me op Facebook, Mr. Kissenova, Erasmus. Krijg me op IG, It's Your Boy Kissenova en krijg me op YouTube. Wat is het? Mr. Casanova, number 1. Number 1, ja. En bij TikTok, The Realist, Mr. Kissenova, number 1. Anyways, back to Mr. C. Hey, dat was de lekker mensen, jongen. Ik moest gewoon net op blaaskans komen van het wie buiten because waar, joh. Ik zei het was warm voor guys. Hele klomp mensen was daar zo. Joh, als ik wilde zeggen, ik en die gewoon Israël daar gestaan. En het cool guys, like die vibes was aan, allemaal was aan, but ja, anyway, back. Go Max! Go leader! Go leader! Go leader! Go leader! Whoa! So Junior King is gonna perform now guys. Ja, ons gaan maar horen wat er maar Anyway, hey mensen, wat zullen alcohol consumption because why dat was red. De mensen twee langs en rechts geleden, die mensen in karren geval, die mensen in andere mensen geval, die mensen het net overal geval. Dat was net een hele geval. Yo, zullen zien die mensen moest gedragen, wie is het? 4 mannen aan elke kant. Dat was hele red, but anyways, ja, back to the performance. Wat ze dansen zo gaan weer aan die. De muziek is er eigenlijk niet. We wachten nog voor het Junior King al. Je was daar pas al eens zo. Hallo dit mijn auto dekkers. En er is een foto van hij lifestyle. Oh. Ga mijn vier ook niet, ik ga mijn stop. Ga mijn dingen naar bos. Hij was narai. Ik kan veel op mijn kop toe. Artaria sowieso gaan naar top. Is het trots, zo rot ik had koets.
The performance was warm, but we had to sneak in another interview. Hello mensen, zoals vandaag man. Daniel Sanchez, wat zijn we gaan bro? Dit is dan aan het beat en is kak ons oral ons asie. Ja, hoe zeg je? Ze vanavond, tipje of tipje. Ons tip is volgende week, wanneer ons uitval. Ons is hier met een goede naskof bezig hier zo. Hier op de Oosters in Voslooppark. Zo alsjeblieft, steek uit. Als je nog uit kan steek het niet, maar je mag uitbreiden. Ja. Zo ga je dan zo veel zeggen, jullie sowieso over mensen, dat is een kraai, Die wat zo goed hè? die sowieso. Ik kan ze op social zien. Maar echt, mijn naam is Damper op Facebook. Ik kan ze op WhatsApp. Ik kan ze nog op Mixer. But anyway, back to Junior King and Medusa. Onzoek Lula! Ik heb mensen verkeerd gedaan. Nee, ik was vertraagd. Begraven die king en is terug op mijn malies. Reserve voor zijn toepak en biggie en vlog tegen skitty. Nou waar je zat aan de scrap. Ook ik kan niet compleet met de dans door het geld op mijn dagelijkse basis. Kom eens praat van die ons van de keyboard gebruik als je nog iets niet genoeg als je kan. Is een poort van die ouwe zit rood move. Situation where the bullets all around you. Ik zou veel step op be legend, never go second. You cannot see this from me. Ja, die beat is weiter. Hallo. Support you can. Shout out Samantha R&B. Die moest door zijn queen worden. Ayos. Ayos, dat leer je. Alam mo na rin kung lugar dito. Lansal di pa ito, views. Los, may mawa. Ondozelen wat ik was al gezegd van die mensen wat typ. Hé, bana. Die leer die mensen dan nou. Die leer die mensen dan nou zo lekker is. Als er jullie zijn gevallen op een geval. Kijk daar moet hulle uitloop vragen ijswater krijgen met zout. Dank is your possible lugar appearance. Ons wacht maar angst, ons voor het. Medusa is af wat lijkt nu op je bus gebekst. I can expect dat liggen een rip of een breakfast. Zak is langer als mijn lesjes. Ik kan een silly baby's, want pas ik reply niet op socials, niet met z'n post. Ik ben een man, of vrouw is funny. Ik kan niet rot. Ik sta nog op, raken met mannen, maken met mijn fuck. Ons dan ik pas van die samen niet los. Dans je tot de rapper, dit moet er niet trots. Mijn schroef is als los. Niet op kop, maar ik word op. Ik in Tony en ik king wat top. Luister naar ons of ik kan maar los, ik sta slank op. All in all was alle performances goed en zo en ik nog erg geniet met eerste was door festival. Believe it or not. Maar ja, anyways, na dit is alles kort gekat en weet ik niet. Ja, ik was nogal een beetje serieus lullen niet opgedaagd en zo aan, maar ja, na dit is het alles opgepakt en toch gaan geniet ik het maar net mee aan. Maar ja.